In een 5-deilige documentaire-serie volgen we de geschiedenis in Limburg. Vanaf de Romeinen Wiesno. Dit is Limburg in de wereld. Dik 2000 jaar historie vol met spannende verhalen en gebeurtenissen. Hey, begon eigenlijk de geschiedenis van Limburg, wie lang de wereld ook al bestond of er. Want Julius Caesar was de eerste die schreef over deze regio. Dat bracht ons in 3 afleveringen eeuwen vooruit. Wie staat we zijn aanbeland binnen tijd die we al kennen van foto's en films. Juist, dit is heel goed gedocumenteerd. Dus er staat immer meer informatie op de tijdlijn. We zijn nu in wat we noemen de lange 19e eeuw. Het begint met de komst van de Fransen, even voor 1800. En het gaat door tot de Eerste Wereldoorlog, even na 1900. Dus gaat meer eens in een eeuw komt u aan de orde. En het past allemaal? Dat moet allemaal op een half beurtje. Ja. Die wandeling was steeds steviger. Ja, we hebben ook wel achter de rug. Stonden we weer aan een lange rechte weg. Ik heb zo wel een beetje gezien, die lange rechte weg, maar stop toch niet eens. Nee, we hebben inderdaad in de eerste aflevering vooral gesproken over juist zo'n lange weg die gaat van Maastricht naar Tongeren. De Romeinse weg? De Romeinse weg, juist. En wat is dit dan voor de Romeinse weg? Niet echt, dit is een Franse weg en ik heb nu ook een bekentenis te maken, Frans. Ik heb in aflevering 1 niet de ganse waarheid verteld, want die Romeinse weg, daar zijn na de Franse revolutie, wie de Franse tijd is begonnen, ook nog eens Franse ingenieurs overheen gegaan. Dus dat is een Romeins-Franse weg? Juist, dat zijn 2 luig. Dit ook? En dit is pas in de Franse tijd begonnen. Dit is een weg wat aan wordt gelegd voor dat nieuwe departement van de Nedermaas een doorgaande verkeersader te geven. Begint bij Maastricht, komt uit bij Dich in Venlo. Het is de Napoleonsbaan! Het is de Napoleonsbaan. Waar stond hij aan het begin bij Maastricht en hij loopt gans deur. En wat heeft de weg voor ons betekend? Die heeft alles betekend. Dit wordt een lappendeken en onder andere door dat lappendeken wordt alleen maar korte afstandsverkeer mogelijk. Dat was slecht voor de economie, nu worden opgesloten. Nu krijgen we wat bredere infrastructuur. Er komen later in de eeuw komen er nog kanalen overheen, er komen spoorwegen overheen. En economisch wordt dus dit één goed verkeersgebied. Wie komen doen er bijeen? Zo is het. En die buin? Die platanen zien echt uit de Napoleontische tijd? Ik neem aan, die zijn dik 200 jaar. Ik neem aan dat die door de Fransen geplant zijn. Ja, Joep, daar zijn zoveel jaartallen opgeschreven, maar een ontbreekt 1789, de Franse Revolutie. Ja, misschien is het belangrijkste jaartal van allemaal. Maar in 1789 wordt het nog binnen Parijs. Pas een paar jaar later zijn de Fransen deze kant uitgekomen. De legers van de ene ondeelbare Franse Republiek. En wat brachten die ons behalve vrijheid, gelijkheid en broederschap? Nou, die hebben dus ook eigenlijk eenheid en ondeelbaarheid gebracht. Dus gans Limburg wordt aaneengeklonken tot één departement van de Nedermaas. En daarbij huurde dan ook dat alle Limburgers burgers worden van die Franse Republiek. Burgerrechten houden onder de Franse wetgeving, onder een Franse grondwet en onder de Franse verklaring van de rechten van de mens en de burger. Ja. Dat wil het zeggen. Dat wil ook het zeggen op bijvoorbeeld het terrein van de bestraffingen. Zaken wie doodstraffen, die worden niet langer op middeleeuwse wijze te doen. Ja, verschrikkelijke dingen wie radbraken en brandstapels, dat was weg. Nu wordt het op een medische, heldere, zuivere, hygiënische manier via de guillotine. Fijn, de guillotine, centimeters hebben we aan de Fransen te danken. En het feit dat we geen lappendeken meer zien. Dat we eigenlijk echt door ons tijd Limburg. Ja, nu is Limburg begint de vorm te krijgen wat het nu nog heet. Het wordt eigenlijk zo'n beetje de beide Limburgen, België en Hollands. Maar in alle geval het feit dat ze onderweg van Maastricht naar Venlo bij iedere heerlijkheid, bij ieder grensje wat ze hoos van het ene gebiedje naar het andere tol moest betalen, dat was van de baan. De koers nu gewoon een ene weg door dat ganse departement en de rest van Maastricht nog het beloofde land Venlo, en wat hebben ze, Napoleonsbaan. En wat hebben ze er alle twee van geprofiteerd. De modernisering van Limburg, wat begonnen is met de Fransen en met de Napoleonsbaan, heeft eigenlijk de ganse 19e eeuw lang aangehouden en is hand in hand gegaan
met de industrialisering. Maar het was voornamelijk een ontwikkeling van lange afstandsverkeerswegen. Napoleonsbaan was een voorbeeld, maar heel belangrijk was ook het verkeer te water. Vrachtvervoer per scheep. In 1825 heeft koning Willem I een begin gemaakt met de Zuid-Willemsvaart. Een belangrijke waterweg van Maastricht naar het noorden van het land, wat hier de bassin bij Maastricht binnenkomt. En de ontwikkeling is de ganse eeuw blijven doorgaan en dat is belangrijk voor te bedenken, want de eeuw is doorbroken door heel veel revoluties. Limburgs is Belgisch geworden, terug Nederlands geworden, van het een het ander. Maar de uitbouw van het verkeerswegennet is de ganse eeuw lang doorgegaan samen met de industrialisering. In het midden van de eeuw is ook het kanaal van Luc naar Maastricht afgekomen. Die twee kanalen zijn hier in dit bassin bijeengekomen. En rond die tijd wordt ook de eerste spoorlijn van Limburg aangelegd van Maastricht naar Aken. Dus evenveel verbindingen naar het buitenland als naar de rest van Nederland. De spoorstatie van Valkenberg is de oudste van Nederland. En het is nog gans in de romantische stijl opgetrokken van de neogotiek. Met toerntjes en kantelen. En dus zo is eigenlijk gaat heel erg middeleeuws die verwachten wie Floris of Ivanhoe, ridders en middeleeuwen. Maar het wordt helemaal voor de moderne techniek, de nieuwe vervoerstechnologie van de spoorwegen. De eerste spoorwegen in Limburg liepen eigenlijk naar het buitenland, naar Aken, van Maastricht naar Luc en van Venlo naar Viersen. Dat wordt tot in de jaren 1860 het geval. En daarna pas zijn de verbindingen met Nijmegen en met Eindhoven en de rest van Nederland tot stand gekomen. Dus de verbindingen van Limburg waren tot diep in de 19e eeuw sterker met België en met Duitsland als met Nederland. Maar later, op het eind van de 19e eeuw, wordt het wel gemakkelijk voor Valkenberg voor de bereikbaarheid tot ze hier een statie houden. En dat geeft aan tot een nieuwe economische factor begonnen op te komen, wat voor Limburg heel belangrijk zou worden, het toerisme. In 1830 wordt Limburg Belgisch. Juist wie Henegouwen, Vlaanderen, Antwerpen, de ganse zuidelijke Nederlanden. En dat was gans Limburg. Alle twee de helft van die provincie wordt allewiel Belgisch-Limburg en Nederlands-Limburg is geworden. Opnieuw, alweer, wordt de positie van Maastricht in een struikelblok. Die positie aan de Maas, de strategische plek, voor Willem I, koning van Nederland, wordt een absolute noodzaak voor deze stad te behouden voor Nederland. Er was hier een sterk garnizoen en Maastricht is dus niet metgegaan met de rest van Limburg en de rest van de zuidelijke Nederlanden. Wat volgde was nog niet echt een belegering, maar het van een blokkade. Van 1830 tot 1839 was Maastricht een eilandje door Nederland beheerst op Belgisch gebied. Er kwam dus een eind aan wie Nederland in 1839 de onafhankelijkheid van België erkende. Dat was een deal. Wie die deal huurde, tot Belgisch neutraal zou moeten blijven. En daarbij huurde ook dat Maastricht verbonden zou moeten blijven met de rest van Nederland door een strook gebied ten oosten van de Maas. En dat is wat nu Nederlands-Limburg is geworden. Bij die deal hong nog van alles aan vast. Nederlands-Limburg kreeg ook de status van een hertogdom. Het woord gaat van een klein breurtje van het groot hertogdom Luxemburg. Dat wordt ook verdeeld tussen Nederland en België in die jaren. En die twee, het hertogdom Limburg en het groot hertogdom Luxemburg, waren ook leden van de Duitse Bond. Verschrikkelijk gecompliceerd allemaal. Maar nog in 1848 hebben Limburgse politici geprobeerd voor dat lidmaatschap van de Duitse Bond te gebruiken voor in de revoluties van dat jaar zich van Nederland los te maken. Maakte niet uit. Belgisch, Duits, alles lever als Hollands. De Maastrichtenaren vonden het verschrikkelijk dat ze bij de noordelijke Nederlanden moesten blijven en niet langer bij België mochten blijven. De garnizoenscommandant, de heer Dibbets, wordt door de dankbare koning Willem I in de adelstand verheven, die wordt baron.
En hij kreeg ook van Willem I een grafmonument aangeboden. Dat lag oorspronkelijk bij de Hoge Fronten. De Maastrichtenaren maakten er een gewoonte van op zondag na de hoogmis, op de zondagse wandeling, even tegen het monument te urineren. Het wordt een pispaal. En om te rijden hebben ze na 1918, in de jaren 20, dit monument naar een soort safe space gegeven. En het is verplaatst naar wat nu de Tapijnkazerne heet. Wie in Maastricht het kanaal van Luc naar het bassin wordt doorgetrokken, heeft de gemeenteraad de naam Van Hasseltkade gegeven aan de hoezen wat er aan het water lagen. Dat was eigenlijk een daad van anti-Hollands verzet, want André van Hasselt was een Maastrichtenaar, wat Franstalig en opgeleid aan de Universiteit van Luc, daarvoor ook gekozen voor in België te blijven wonen na 1830, 1839. Er waren Limburgers wat zo zuidelijk voelden dat ze gewoon liever in Belgisch bier werkten als onder Nederlands bewind. Daar huurde ook een andere Maastrichtenaar bij, Weusteraat, Theodor Weusteraat, bekend als de auteur van het eerste ambitieuze literaire werk in het Maastrichts, de Processie van Scherpenheuvel. En daar huurde de heer naar Doutsenberg bij en ook deze mens uit Obicht, Peter Ecrevisse. Dat waren allemaal lui wat zich meer betrokken voelden bij de zuidelijke Nederlanden als bij de rest van Nederland wat achterbleef onder het bewind van Willem I in 1839. Ecrevisse is gans tot een Eeklo verzeild geraakt in Vlaanderen. En van daaruit heeft hij veel romans geschreven, een beetje in de trant van Hendrik Conscience en ook Walter Scott. En die romans die speelden allemaal in zijn streek van herkomst. Het Meilief van Geleen, de Drossaard Klerks, de Bokkenrijders in het land van Valkenburg, de Nicht uit de Kempen, het was een beetje een heimatgevoel. Ecrevisse is eigenlijk de schrijver wat voor het Vlaams publiek Limburg romantisch heeft gemaakt. Het VVV-gevoel, het romantische Limburg-gevoel, hebben generaties na Ecrevisse van hem overgenomen. Felix Rutte, Marie Koenen, eigenlijk zo ze de lijn kunnen doortrekken tot Jo Erens, G. Reinders en Lex Uiting. Het zuur gevoel heb we eigenlijk aan deze Obichtenaren te danken. Limburg alleen, doch het niks boven. Wie ook erg inspeelde op dat romantische Limburg-gevoel, dat was de katholieke kerk. Bij de inrichting van de bisdommen in Nederland in 1853 kreeg Limburg, omdat het zijn aparte status als hertogdom had, een eigen bisdom, het bisdom Remun, wat nu opgericht wordt in die jaren. En dat bisdom Remun heeft veel gedaan voor een soort pan-Limburgse eenheid te smeden, van Vals tot Mook. Van noord tot zuid kregen jongens wat goed doorkastelieren op Rolduc of op de bisschoppelijke colleges van Remun en later van Sittard hun opleiding. En als priesters afstudeerden van het goed seminarie, dan worden ze geplaatst als dorpspastoors, ook weer van Vals tot Mook door de ganse provincie. Dus dit provinciewoord gaat aaneengeklonken. Het wordt een homogene bisschoppelijke massa katholicisme. Dat wordt binnen de grenzen heel intiem en knus en romantisch. Buiten de grenzen wordt het katholicisme veel meer omstreden. In Duitsland bijvoorbeeld woedde de cultuurkamp en daarmee zijn veel Duitse kloosterorders, wie de Benedictijnen in Mamelis en de Franciscanen in Waterslede bij Sittard, over de grens hier in Limburg zich komen vestigen en hebben ook in het onderwijs metgedraaid. Maar binnen Limburg wordt het allemaal veel knusser en wordt er een sterk wijgevoel binnen een grote boze wereld. Wie kreeg dat vorm hier in de dorpen en in de boetewieken, Kitty? Nou, die pastoors en kapleuns, die worden nogal traditionalistisch, holen van tradities. Maar helemaal in de geest van de katholieke leer gedroegen ze zich wie herders van een kudde. Jeder boezewijk, jeder dorp houdt een eigen kerk. En je moet zich voorstellen dat eigenlijk tot in de haarvaten van de maatschappij het katholiek ingekleurd wordt. Dat wordt het onderwijs, dat wordt ook de zorg en ook de vrije tijd.
Jonglui, met name manslui, die moeten toch een beetje gestimuleerd om lid te worden van een verein. Schutterij, de fanfare, de harmonie, de zangkoer. Vaak gesticht van hoes door pastoor, door plaatselijke kaploon. En jonge zichzelf respecterende verein komt ook een geestelijk adviseur, zo wie men dat zo schön zegt. Ja, en met die beginletters RK, alles van RK. Van noemen dat het rijke Roomse leven. En eigenlijk wordt de grote vormgever van het rijke Roomse leven Pierre Cuypers. Verstond hij in het Cuypershuis in Remung. En zijn stijl van bouwen wordt neogotiek. Dus ook in die bouwstijl zussen al eigenlijk een hang naar tradities, naar het traditionalisme. De kunst van de middeleeuwen, wie de ambachten nog de ambachten waren, die Cuypers, die wil die gotiek terugbrengen. En heel veel kerkgebouwen in Limburg, waarvan we denken dat is echt middeleeuws, die zijn door de hang van Pierre Cuypers gegaan. En die heeft die gotische en die Romaanse vormgeving nog eens stevig aangedikt voor dat traditionalisme, hoe katholicisme en Limburg eigenlijk twee hang op ingebogen worden. Dat romantische Limburg, dat wordt in de rest van Nederland toch een beetje uitzonderlijk. De Hollanderen vonden van zichzelf dat ze koppig en individualistisch waren. En Limburgers waren juist het tegenovergestelde. Niet koppig, maar gemoedelijk. Niet individualistisch, maar ja, een beetje onderdanig. Dus wat moesten ze er nu van vinden? Bovendien, in het Nederland van de 19e eeuw waren katholieke processies op de openbare weg verboden. Weer in Limburg mochten ze houden, want het hoeven nog te danken aan onze status van voormalige onderdanen van Napoleon. Dus ook dat woord van Noord-Nederland, gaat onwennig beloord. Limburg wordt toch zo wie een beetje buitenland. Uiteindelijk wordt dat ook wel aantrekkelijk. Verkroegen reizigers hier wat voetwandelingen gingen maken, wat het landschap waardeerden, het heuvellandschap en ook de kasteelruïnes en de middeleeuwse kerken. En stilletjes aan begoes Limburg als een beetje buitenland ook een toeristenbestemming te worden. Valkenburg met zijn oudste statie van Nederland, waar ook de plaats hoe de eerste VVV van Nederland is opgericht, al in 1885. En het toerisme is dus heel vroeg begonnen in dit stukje van Nederland en daarmee ook een verdienmodel geworden. Het gekke was dat het traditionele Limburg in rap tempo aan het moderniseren was. Spoorlijnen, kanalen worden aangelegd, de middeleeuwse stadspoorten van Maastricht worden in de jaren 1860 gesloopt, want de stad had behoefte aan frisse lucht en vlotte verkeer. Maastricht was de eerste industriestad van Nederland met aardewerk van Petrus Rigoux en de ceramiek. En voor de arbeiders in de Maastrichtse aardewerkindustrie was van romantiek of frisse lucht gaan sprake. De werkende stand van Maastricht was verpauperd en woonde in krottenwieken. In de vroege industrie, de aardewerkindustrie in Maastricht, waren de arbeidsomstandigheden bar en boos. Toen ergens rond 1900 de mijnbouw uit de startblokken kwam, heeft men van de fouten geleerd. En eigenlijk is de Limburgse mijnbouw behoorlijk modern en zorgzaam geweest. Leen Roels, we staan in het Mijnmuseum. Ja. Hoe modern was de mijnbouw in de arbeidsomstandigheden? Nou ja, men had natuurlijk inderdaad geleerd van wat er in de omliggende landen aan de hand was. De Nederlandse mijnbouw was vrij recent, uitgezonderd de Domaniale mijn. En men kon eigenlijk bekijken wat een goede strategie was om die arbeiders aan de mijn te binden. En een manier om dat te verwezenlijken was om goede arbeidsomstandigheden en goede voorzieningen te gaan voorzien. Maar ze wilden wel een zekere controle over de arbeiders houden. Hè? Het ging toch wel een beetje paternalistisch, geloof ik. Ja, men had natuurlijk inderdaad gezien dat dat een goede strategie was. Men wou natuurlijk ook bepaalde negatieve invloeden die men zag dat er in de omringende landen of mijnbouwgebieden aan de hand waren, die wou men een beetje weren. En men dacht als wij degene zijn die die voorzieningen hebben, dan hebben we daar ook wat meer controle over. Ja. En het vrije tijdsleven kreeg dan ook met name op parochieniveau en op rectoraatsniveau vorm onder katholieke paraplu. Ja,
de kerk had een dikke vinger in de pap. Zij zorgde voor heel veel voorzieningen. Ze hadden een rol te spelen in de woningbouw. Er kwam een enorme groep mensen naar hier om in die mijn te gaan werken. Dus er was voldoende goede woningbouw was er nodig. Men had de woningwet, maar zeker de katholieke kerk heeft heel veel op dat vlak ook betekend. Maar er werden ook scholen gebouwd, ziekenhuizen, allerlei voorzieningen. En de mijnen zelf hadden natuurlijk ook heel veel zaken die zij voorzagen. Men had bijvoorbeeld het Fonds Sociale Instellingen van de Staatsmijnen, die eigenlijk al heel snel alle culturele activiteiten een enorme impuls gaan geven. Zoals bijvoorbeeld mijnfanfares. Ja, zij gingen bijvoorbeeld de instrumenten betalen of de mijnwerkers die kregen vrij om te repeteren en van die dingen. Dus op die manier ontstond eigenlijk een heel hecht weefsel van allerlei goede voorzieningen. Wat dat eigenlijk zorgde dat die mijnwerker toch goed gebonden was aan de regio en aan de mijn. Luc, vertel ze me te en ik lees het ook in de Bukskost geschreven is, dat schutterswezen, dat het zo'n traditie zien stammend uit, weet ik veel, de 15e eeuw, 12-jarig bestand, de 17e eeuw, de middeleeuwen. Maar nu zit hij op? Nee, dat is pas iets van de afgelopen 150 jaar. Dat is een soort van heruitgevonden geschiedenis. Ja, ik denk dat we een paar dingen moeten onderscheiden. En dat is de start van het schutterswezen. Dover gaan we dan terug naar de middeleeuwen. Naar de 13e, naar de 14e eeuw. Schutterswezen komt tot stand in de Ster, in de middeleeuwen. Het toen echt een verdedigende functie, ook een sociale, ook een kerkelijke, maar met name een verdedigende functie, ommuring van de steden en de schutters die zich oefenen in het wapen, die kunnen aan de verdediging gaan helpen. Nou, vanuit de steden vindt verspreiding naar het platteland plaats, maar dan hebben we het wel pas over een paar eeuwen later, 16e, 17e eeuw. Dus die verenigingen die zijn ook al dik 400 jaar oud. Maar die zijn er nog een beetje in slaap gevallen. Die zijn er nog een beetje in slaap gevallen. Wie is ongeveer 150 jaar geleden, mevrouw de president? 150 jaar geleden ontstond het OLS. En eigenlijk bestond schutterijen bestond al zeker 5 eeuwen. En de tijd dat ze even ingedeeld waren, die was met het OLS meteen weer verleden tijd. Want ze zien wakker gekust als gezelligheidsverenigingen, als bindmiddel in gemeenschappen. Dat is wat schutterijen nu zien. Ja, ze zijn eigenlijk altijd een bindmiddel binnen de gemeenschap geweest, maar het was in de loop van de 19e eeuw wel een beetje ingedommeld. En in de tweede helft van de 19e eeuw dan zijn een aantal schuttersfeesten gehouden en dat het zo'n weerklank gevonden dat men keer op keer die schuttersfeest is blijven organiseren. Komt het OLS uit voort. Maar het heeft aan het eind van de 19e eeuw echt tot een hele grote bloei van het schutterswezen geleid. In die zin dat oude schutterijen weer actief worden, ook nieuwe worden opgericht. Men start met een stukje uniformering en men start ook met het wedstrijdwapen, de zware buks. Ja, dus dat is dan geen middeleeuwse geschiedenis, die schuttersfeesten, maar wel inmiddels alweer 150 jaar oud. Ja. Dus eigenlijk ook geschiedenis, toch? Ja, ook geschiedenis. Dit was de voorlaatste meter van onze tijdlijn van de Franse Revolutie, wist de Eerste Wereldoorlog. Ook deze eeuw heeft zijn sporen achtergelaten, zijn erfgoed, zijn herinneringen, zijn sprookjes en verzinsels. De volgende aflevering lopen we weer door de geschiedenis. Tot de 20e eeuw naar onze afronding. De geschiedenis van Limburg wordt nog even vervolgd.